een streamsleutel. Hallo? Doet hij het? Ik denk het wel. Hallo iedereen? Er zijn twee mensen die kijken. Kunnen jullie je kenbaar maken? Op de een of andere manier. Horen jullie mij? Ik hoop het wel. Maar ik weet het niet zeker. Ja, het is wat. Jullie zien mij. Horen jullie mij ook? Nou, het is helemaal super. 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 Dan gaan we beginnen. Hallo allemaal. Mijn naam is Joost Omen. En ik ga vandaag een spreekbeurt geven over het Nederlandse en Europese politieke bestel. Dat duurt maar een half uurtje. En het is een onderdeel van een langere reeks. Die elke maand gaat de nieuwe Oost Wintertuin een maker vragen om een spreekbeurt te geven over een onderwerp wat hem of haar interesseert. En ik mag het spits afbreiden. Dus dat is extra leuk. Waarom heb ik eigenlijk een koptelefoon? Ik ga die koptelefoon nu afzetten. Dit is veel beter. Goed, let wel. Deze spreekbeurt is alleen voor beginners. Dus als je al weet hoe de VVD-deal in elkaar zit, of waar Ayaan Hirsi Ali gebleven is, of waarom Manushka van Miltenburg moest aftreden als Kamervoorzitter, dan ga ik je waarschijnlijk niets nieuws kunnen vertellen. Maar als je wil weten hoe de Tweede Kamer werkt, waar de Eerste Kamer voor iets is, wat de Nederlandse regering doet, wat de Europese Commissie doet, en je weet dat allemaal niet, of je weet het allemaal niet meer, dan kan ik je wel wat nieuws vertellen. Sterker nog, voor die mensen is deze spreekbeurt. Nou, waarom is deze spreekbeurt? Deze spreekbeurt is er omdat ik heel erg om me heen merk dat er veel mensen heel erg uitkijken naar de nieuwe wereld straks als deze coronacrisis is afgelopen. En dat is hartstikke prima. Maar veel mensen weten helemaal niet hoe het politieke bestel werkt, zodat we ook aan een nieuwe wereld kunnen beginnen. Dus met deze uitleg hoop ik dat iedereen straks hartstikke politiek bewust is en hartstikke politiek weet hoe het politieke bestel werkt, zodat we ook daadwerkelijk wat kunnen veranderen. Dat was de disclaimer. Het allerlaatste wat ik nog wil zeggen is, jullie mogen vragen stellen, maar ik beantwoord ze pas aan het einde van de spreekbeurt. Dus niet direct aan het begin of tussendoor, want dan wordt het zo warrig. En als je een vraag hebt, stel hem dan in de chat. Die zit, als het goed is, ook bij jullie aan die kant. Of aan die kant, dat maakt er eigenlijk niet zoveel uit. En dan bekijken ze aan het einde nog even en dan bespreken we ze nog even. Goed. Dat was helemaal de disclaimer. Dan nu Mark Rutte. Dit is hem. En doet het je. Mark Rutte is sinds 2010 onze minister-president. Geen premier, want die term bestaat eigenlijk officieel in Nederland niet. Dat wordt wel zo vaak gebruikt in het journaal, maar hij is de minister-president. Hij is de jongste van 6 kinderen. Zijn vader was 58 toen hij geboren werd. En zijn verjaardag is op Valentijnsdag. Tevens speelt hij goed piano en houdt hij van naakt rondlopen in zijn eigen huis. Sinds 2002 zit hij in de politiek. Hij is in 2 kabinetten Balkenende, dat is de vorige minister-president, staatssecretaris geweest. En in 2006 was hij voor het eerst lijsttrekker voor de VVD. Lijsttrekker betekent dat je als allerbovenste op de lijst staat bij de verkiezingen. En dat zetten ze vaak de beroemdste van de partij neer, zodat er maar veel mensen op mogen stemmen. In 2006 was Mark Rutte dat voor het eerst en dat werd hij na een heftige tweestrijd, een stemming binnen de VVD, tussen hem en Rita Verdonk. Rita Verdonk, herinneren jullie misschien nog, dat was een enge rechtse tante die zei, ik ben niet links, ik ben niet rechts, maar eigenlijk was ze stiekem verschrikkelijk rechts. Sinds 2017
Mark Rutte alweer toe aan zijn derde kabinet. Dus zijn eerste kabinet was samen met het CDA. En daarmee hadden ze een minderheidskabinet. Ze hadden niet genoeg stemmen gekregen om een meerderheid te hebben. Maar die minderheid werd gesteund door de PVV van Geert Wilders. Zijn tweede kabinet was met de PvdA. En nu zitten we in zijn derde kabinet, kabinet Rutte 3. Wat is een kabinet? En wie zit erin? Nou, dat moeten we wel weten, want anders weten we helemaal niet hoe we dat moeten bekijken. Nou, een kabinet is de groep ministers en staatssecretarissen. Het kabinet is onderdeel van de regering. Dus het kabinet is niet één op één de regering. Het kabinet zijn de ministers en staatssecretarissen. De regering is het, de ministers, de staatssecretarissen en de koning. Dus die drie dingen, die vormen samen de regering. De koning heeft daarin echter geen zeggingschap. Dus dat is meer een symbolische functie. Nou, een kabinet bestaat niet uit een vaststaand aantal ministers en ook niet uit een vaststaand aantal staatssecretarissen. Dat wisselt per kabinet. Dus mocht er bijvoorbeeld een enorme behoefte zijn aan een minister van glaswerk, want er is heel veel vragen en problemen in de maatschappij met glaswerk, dan zou er een minister van glaswerk aangesteld kunnen worden. Nu niet, nu hebben we vaak een minister van volksgezondheid en een minister van economische zaken en een minister van financiën. Dus dat hebben we nu wel. Wat is het kabinet? Wat doet het? Nou, het kabinet doet, is eigenlijk twee machten van de trias politica. De trias politica zijn de drie machten in de maatschappij. En de twee machten die het kabinet doet, is de wetgevende macht. Dus die stelt wetten voor. Dus die zegt, nou, misschien is dit een goede wet voor Nederland. Misschien moeten we die eens in stemming brengen. En misschien kunnen we die dan ook uitvoeren. En dat is ook direct de tweede macht, namelijk de uitvoerende macht. Die zorgt ervoor dat de wetten, die zijn vastgesteld, worden uitgevoerd in de maatschappij. Dus stel je voor, ze bedenken een wet, zoals nu, van iedereen die werkloos is geworden door, als ZZP'er door het coronavirus, die zou een uitkering moeten krijgen. Nou, dat leggen ze vast in een wetje. En de uitvoerende macht zorgt ervoor dat het ook daadwerkelijk uitgevoerd wordt. Nou, dat doet het kabinet. In dit kabinet hebben we 17 ministers en 9 staatssecretarissen. En die 17 ministers, daar zijn er 5 van de VVD. Dat waren er eerst 6, maar omdat Bruno Bruins van Medische Zorg is overvallen door oververmoeidheid, hebben we nu vreemd genoeg 1 PvdA, die helemaal niet in deze kabinetcoalitie zit. Die niet, de PvdA doet niet mee met deze coalitie, maar deze man die doet op persoonlijke titel mee. Dus we hebben 5 VVD-ministers, 1 PvdA, dus Martin van Rijn, heel gek. 4 CDA's, 5 D66-ministers en 2 ChristenUnie-ministers. Nou, wat zijn nou belangrijke ministers in dit hele coronadebat? En ook, wie zien we nu vaak? Nou, we zien bijvoorbeeld Hugo de Jonge van Volksgezondheid. Die houdt zich bezig met de gezondheidszorg in Nederland. Dat is die man met dat vetkuif en dat, breedsprakige man van het CDA. Wopke Hoekstra zien we ook veel. Die doet financiën. Die zorgt ervoor dat we niet al te veel geld uitgeven. Maar ook niet te weinig. En hij heeft ruzie met Italië en Spanje gemaakt. Heel vervelend, heel slecht van hem. Nou, wie zien we nog meer veel? Vert Grapperhaus, dat is die kale man met dat brilletje en soms een hoed op. Die van justitie, die zorgt dus dat de politie zijn werk doet en zo en dat soort dingen. En dan hebben we tenslotte voor ons heel belangrijk, voor de mensen die, veel mensen die nu kijken, Ingrid van Engelshoven. Zij is van D66 en zij doet de cultuursector. En ze doet haar best om het, ook de cultuur nog een beetje te redden in Nederland. En we hopen dat zij ervoor zorgt dat niet de hele cultuursector straks in elkaar is gevallen. Dat zou namelijk heel vervelend zijn. Nou, in Nederland hebben we een parlementair stelsel. Dat betekent dat niet het kabinet of één iemand besluit wat er allemaal gaat gebeuren en daar niet over gecontroleerd wordt. Nee, het kabinet wordt gecontroleerd. En dat is hartstikke goed. Nou, wie doen dat? Dat doen de Eerste en de Tweede Kamer.
Het vreemde aan deze constructie is de Tweede Kamer is eigenlijk veel belangrijker en machtiger dan de Eerste Kamer. Want in de Tweede Kamer, en daar gaat de wetten die langskomen en voorgesteld worden door het kabinet, die gaan ook eerst naar de Tweede Kamer. De Tweede Kamer debatteert over of dit idealistisch gezien een goede wet is. Dus stel je voor, de ministers hebben een wet bedacht. En die willen ze graag goedgekeurd krijgen door het volk. Nou, dan brengen ze dat naar de Tweede Kamer. Daar zit een delegatie van het volk. Die zijn gekozen. En die stemmen daarover of dit een goed idee is. Dus die besluiten dan, is dit idealistisch gezien een goed idee? Nou, als dat zo is gebeurd en de wet is aangenomen, dan gaat die naar de Eerste Kamer. En de Eerste Kamer, die checkt vooral of dit ook technisch gezien een goede wet is. Dus die bekijken, spreekt deze wet niet andere wetten die we al hebben tegen? Zit die een beetje deugdelijk in elkaar, dat er niet allemaal mazen in de wet zitten, waardoor mensen hele vervelende dingen gaan doen? Nou, dat checkt de Eerste Kamer. Dus de Eerste Kamer is vooral technisch. De Tweede Kamer is vooral ideeel. Samen zijn die Eerste en die Tweede Kamer trouwens de Staten-Generaal. En dat woord hoor je vooral bij Prinsjesdag als de koning, of daarvoor de koningin zo zegt, leden der Staten-Generaal. Nou, dat gaat dus over de leden van de Eerste en de Tweede Kamer. De Tweede Kamer is echter ook wetgevend. Dus ze controleren niet alleen. Er wordt ook bijvoorbeeld gesleuteld nog aan wetten. Dus als het kabinet een wet voorstelt, dan kan de Tweede Kamer nog zeggen, we gaan het is een leuke wet, maar we gaan het nog een beetje aanpassen daar en daar. Want volgens mij is dat een beter idee. Nou, dat heet een amendement. En er zijn ook initiatiefwetten. Dat betekent dat iemand in de Tweede Kamer ook een goed idee heeft voor een wet en dat voorstelt. Dat komt veel minder vaak voor dan wanneer het kabinet bijvoorbeeld een goed idee heeft voor een wet. Want ja, het kabinet heeft daar gewoon meer tijd voor. Maar er komen wel eens wetten zo rechtstreeks uit de Tweede Kamer. Bijvoorbeeld de donorwet die door D66 werd voorgesteld. Nou, zo kan de Tweede Kamer ook wetgevend optreden. Controlerend hebben ze als mogelijkheden een motie indienen. Bijvoorbeeld een motie van wantrouwen of een motie van afkeuring. Een motie van wantrouwen is bijvoorbeeld wanneer ze één minister zo slecht zijn werk vinden doen, dan sturen ze hem naar huis. En wat ze ook nog hebben om te controleren is de mogelijkheid tot een parlementaire enquête. Dan stellen ze een groepje samen van leden van de Tweede Kamer. En die zeggen van, nou, als jullie nou eens even een goede enquête in ze opstellen. Niet een enquête als in een vragenlijst, maar meer als een soort met groepje die vragen gaan stellen aan mensen uit de samenleving. Van, hoe zit dat nou eigenlijk? En hoe is dat nou eigenlijk gegaan? Dan doen ze echt een onderzoek met de Tweede Kamer. Dat is bijvoorbeeld gebeurd met de bouwfraude, waarin er fraude werd gepleegd en de prijsafspraken tussen verschillende bouwbedrijven. Dat mag niet. Dus ging de Tweede Kamer een groepje mensen samenstellen om heel veel mensen uit de bouw te gaan interviewen, te gaan bevragen van hoe is dat nou eigenlijk gegaan. Nou, zo kan de Tweede Kamer ook echt controleren op de uitvoering van de wetten door het kabinet en in de samenleving. Omdat het kabinet wil dat de hun voorgestelde wetten, die ze allemaal bedacht hebben voor de komende, voor hun regeringsperiode, worden aangenomen, hebben ze een meerderheid nodig in die Tweede Kamer. Die Tweede Kamer bestaat namelijk uit 150 mensen, dus een meerderheid begint bij 75. Die meerderheid, die heet de coalitie. Ze hebben een coalitie nodig en de andere kant, dus de minderheid, dat heet de oppositie. Dus die mensen zitten in de oppositie, die zijn het vaak niet eens met de voorgestelde wetten en die bestrijden die in een debat. De meerderheid in de Tweede Kamer is op het moment, dus de coalitie bestaat op het moment uit VVD, CDA, D66 en ChristenUnie. Dat is best wel een grote coalitie. In de parlementaire geschiedenis bestaat een coalitie vaak uit 2 of 3 partijen, nu dus zelfs uit 4 partijen. En we gaan waarschijnlijk in de toekomst zien dat er steeds bredere coalities gevormd moeten worden. Omdat er bijvoorbeeld veel versprinteling is. Veel kleinere partijen met 1 of 2 of 3 zetels. En die moeten het dan maar eens worden over welke wetten ze willen gaan bedenken en ingestemd willen krijgen. Nou, om even te begrijpen wat voor partijen er allemaal in het parlement zitten, ga ik ze allemaal even bespreken. Eén voor één en van groot naar klein.
Dus dat betekent dat we beginnen nu met de partij die het grootst is, de meeste aantal zetels heeft in de Tweede Kamer. En dat is de VVD. Nou, de VVD die zit in de Tweede Kamer en de baas van hun van het aantal stoeltjes, de fractievoorzitter is dat, dus hun hopman van de leden van de Tweede Kamer, heet Klaas Dijkhoff. De VVD is rechts en neoliberaal. Dat betekent dat zij zeggen, wij zijn voor een kleine overheid, dus een klein overheidsorgaan die zich niet te veel met dingen bemoeit. We willen dat mensen weinig belasting betalen. We willen dat we mensen weinig restricties opleggen, dus lekker kunnen autorijden en zo. En geen accijns en weet ik veel wat. Ze zijn niet zo fan van bijvoorbeeld vluchtelingen. Niet per se op ideële gronden, maar ze kosten nou eenmaal veel belastinggeld. En ze willen niet zwakkere mensen helpen. Want ja, kleine overheid en belastinggeld, dat kost, dan moet je ook meer belasting heffen. Dus daar hebben we geen zin in. En een fun fact, want ik ga ook bij elke even een fun fact geven. Ze komen van het korps, dat wordt altijd gezegd. En ze houden van Dixieland muziek. Ik weet niet waarom dat zo is, maar ze, op het VVD-congres zijn ze altijd Dixieland muziek aan het maken. Goed, dat is VVD. Dit blijkbaar vinden de meeste mensen in Nederland, ik snap het ook niet, maar blijkbaar vinden de meeste mensen in Nederland dit de leukste partij. En daarom stemmen ze erop en daarom is het de grootste. De tweede partij, dat is de PVV. Dus niet vergeten, de PVV is op het moment echt de tweede partij van Nederland. Hun fractievoorzitter is Geert Wilders. De PVV is nog rechtser dan de VVD. Ze zijn voor een kleine overheid en weinig belasting. Dat hoort nou helemaal bij rechts zijn, blijkbaar. Maar zij zijn ook sterk nationalistisch. Dus waar de VVD denk van mensen moeten maar gewoon zelf een beetje bepalen hoe en wat ze willen zijn. Is de PVV echt sterk van eigen land, eigen volk. Wij zijn als Nederlanders de beste. Zij zijn daarom ook tegen vluchtelingen toelaten, tegen dat soort dingen. Want ja, die tasten onze normen en waarden aan. Baas. Ze zijn heel conservatief en ze zijn ook populistisch. Dat betekent dat ze zeggen, wij zijn het volk en de rest is de elite. De elite probeert ons wat op te leggen en wij als volk zijn het daar niet mee eens. Fun fact over de PVV, ze hebben geen leden. Dat betekent dat zij direct onder de ideeën van Geert Wilders vallen. Dus zij hebben geen grote congressen waarin ze zeggen, ik stem dat deze partij, onze PVV, die kant op moet gaan met zijn koers. En anderen stemmen dat we die kant op moeten gaan. Nee, dat doen zij allemaal niet. Geert Wilders bepaalt dat allemaal. De derde partij. De derde partij is het CDA. Hun fractievoorzitter is op het moment Pieter Heerma. En als je denkt, ik heb nog nooit van die naam gehoord, dat kan kloppen. Want hun fractievoorzitter was heel lang Sybrand Heerma van Sybrand Buma. En Sybrand Buma, dat is die man met die heftige haakneus. Maar die is nu gemeente, wat is het, burgemeester van Leeuwarden geworden. Leuke man trouwens, Sybrand Buma. Grappig. Heeft veel humor. Wel een CDA. Het CDA is een confessionele partij. Niet een conventionele partij, maar een confessionele partij. Dat betekent dat het op religie gebaseerd is hoe zij hun idealen invullen. Dus zij geloven. Ze zijn een conservatieve middenpartij, dus ze willen niet te veel verandering, niet te veel sleutelen aan de maatschappij. Laat het maar lekker een beetje zo houden zoals het is. Ze zien het gezin als de hoeksteen van de samenleving. Dat betekent dat zij denken, nou, de regering hoeft niet heel klein te zijn, dat ze met niemand meer bemoeien, maar veel problemen moeten ook opgelost worden in de gezinssfeer, in de samenlevingssfeer. De samenleving kan dat zelf doen en daar heeft de politiek een ondersteunende rol. Het is ook de partij voor de boeren van oudsher, dus ze nemen het vaak op voor mensen, voor de boeren. Dat gaf ze ook een vreemde spagaat in die stikstofdiscussie. En er is altijd gedoe tussen links
En rechts binnen het CDA, want sommige mensen zeggen binnen het CDA, wij zijn christenen en wij moeten mensen steunen, we moeten solidair zijn. Terwijl andere partijen zeggen, nee, ja, wij moeten onze eigen normen en waarden beschermen, we moeten Nederland beschermen. Dat botst vaak en dan houden ze hele grote partijcongressen. Fun fact daarin, zoek even de speech van Camille Eurlings op het CDA-congres van 2010. Dat kun je bekijken op YouTube. Of het fragment van Henk Bleker die een briefje geeft aan Mauro. En dan weet je precies weer waarom je nooit van je leven op het CDA moet stemmen. De vierde partij, dat is D66. De fractievoorzitter van D66 is Rob Jetten. Dat was heel lang Alexander Pechtel, die kennen jullie waarschijnlijk nog wel. Nu is het Rob Jetten, een vrij jonge fractievoorzitter. D66 is de progressieve middenpartij. Dus zij zijn juist niet conservatief, niet zeggen van alles moet blijven zoals het is. Nee, we moeten de samenleving ten goede veranderen, maar ze blijven daar wel netjes bij in het midden. Ze zijn voor een heleboel, ze zijn best wel anti-religieus. En dat betekent dat je allemaal progressieve standpunten krijgt, als dat ze voor euthanasie zijn, voor het opnemen voor wetenschappen en cultuur, ze zijn voor een liberaal drugsbeleid, voor het homohuwelijk en vooral voor democratisering. Dat betekent dat ze willen de koning afschaffen, ze wilden eerst wat referenda, ze zijn voor Europa. Fun fact, D66 maakt een iconische verkiezingsclip in 1967 met Hans van Mierlo, een van de oprichters van de partij. En die is heel leuk om te zien, want dan heeft hij een hele lange regenjas aan. Dan loopt hij zo een beetje schokkend over straat en peinzend over zijn nieuwe partij. Dat is echt een schitterend voorbeeld van echt mooie politieke clip. Dus zoek die ook even op. De volgende partij. De volgende partij is GroenLinks. GroenLinks heeft als fractievoorzitter Jesse Klaver. Die was een tijdje voor de coronacrisis was hij heel veel in het nieuws. Want het is een jonge, frisse fractievoorzitter die een nieuw links elan uitstraalt. Dus dat vond de media natuurlijk prachtig om in beeld te brengen. GroenLinks is progressief links. Dus zij zijn voor groen, voor belasting voor vervuilende bedrijven, voor wereldvrede. Dat staat ook echt in hun verkiezingsprogramma. Vind ik hartstikke goed. Ze zijn verwelkomend naar vluchtelingen. Ze willen hogere belastingen en vooral ook hoger btw op vlees. Het is eigenlijk een soort D66, maar dan veel groener en een tikje linkser. Fun fact, het zijn de voormalige communisten, de CPN, de Communistische Partij Nederland, is opgegaan in GroenLinks met drie andere partijen, waarin ook één christelijke partij zit, dus dan weet je dat. En één van die andere partijen, volgens mij was de PSP, maar het kan ook de PPR zijn geweest, dat weet ik niet precies. Dat zou ik aan mijn moeder moeten vragen, want die was daar lid van. Heeft ooit een schitterende verkiezingsposter gemaakt waarin een mevrouw in een weiland staat, naakt, naast een koe. Een schitterend, iconisch Nederlands politiek beeld. Heel mooie poster. Volgende partij, dat is de SP. Nou, de SP heeft als fractievoorzitter Lilian Marijnissen. En Lilian Marijnissen is de dochter van een van de vorige fractievoorzitters van die partij, Jan Marijnissen. Dus dat is een soort met familiebedrijf aan het worden, de SP. Ze doen goed werk voor onderbedeelde groepen, want ze zijn heel links. Ze zijn voor voedselbanken, voor arbeidsongeschikten, voor uitkering, voor goede arbeidsomstandigheden, voor werknemers. Maar ze hebben wel een klein beetje... Ah, iemand meldt even, de poster was van het PSP. Dankjewel Marion van Wees. Helemaal super. Waar was ik? De SP. Dankjewel Helena. maar de SP is soms af en toe wel een beetje dat ze moeite hebben met de werking van Europa. Want Europa zorgt ervoor dat goedkopere arbeiders uit bijvoorbeeld het Oostblok ook in Nederland kunnen gaan werken. En dan denkt de SP, ja, maar onze arbeiders zijn ook belangrijk. Dus dat botst soms een beetje. Dus waar D66 en GroenLinks heel erg zo verwelkomend kunnen zijn, is de SP soms een beetje met de rem erop. Fun fact, ze zijn opgericht ooit, lang geleden, met als doel de communistische ideeën van Mao in Nederland te vertolken. Dat hebben ze nu wel losgelaten, maar toen waren ze Maoïstisch. De volgende partij, dat is de PvdA. Want nu denken jullie waarschijnlijk PvdA. PvdA, dat is toch een hartstikke grote partij. Nou, de PvdA heeft enorm verloren in de vorige verkiezingen. Is heel klein geworden.
En het is de oudste linkse partij van Nederland. Het is progressief. Ze zeggen ze zijn voor onderbedeelde, zoals arbeidsongeschikte, ongeschoolde arbeiders, net als SP. Ze zijn voor een grote overheid die zorgt dat alle burgers dezelfde kansen krijgen. Maar ze zijn ook sinds de jaren 90, sinds Kok, dat is een PvdA minister-president, zijn ze meer naar het midden opgeschoven. Dat past ook meer bij hun kiespubliek. Maar daardoor missen ze wel een beetje een eigen gezicht nu. En daardoor hebben ze best wel hard verloren. Fun fact daarin is ook dat ze het grootste zetelverlies ooit kennen bij de PvdA. Dus bij de verkiezingen van 2017 gingen ze van 38 naar 9 zetels. Het grootste zetelverlies ooit in Nederland. De volgende partij. Dat is de ChristenUnie. De ChristenUnie wordt geleid door de fractievoorzitter Gert-Jan Segers, zit dus in de regering. En zij zijn een soort met christelijk links. Dus waar het CDA christelijk midden is en de SGP, daar komen we straks nog christelijk rechts is, is de ChristenUnie christelijk links. Zij neemt het ook op voor onderbedeelden. En ze zijn verwelkomend richting vluchtelingen, ze zijn voor het milieu, maar ze zijn ook, omdat ze best wel heftig christelijk zijn, tegen euthanasie, tegen een liberaal drugsbeleid, tegen abortus en tegen het homohuwelijk. En fun fact daarin is dat nu D66 en de ChristenUnie samen in de regering zitten, moest er een compromis worden gesloten over de euthanasiewetgeving. Dus D66 is daarvoor en de ChristenUnie was daar tegen. En uiteindelijk werd besloten er deze kabinetsperiode er niet meer over na te denken. Dus ze hebben gezegd, nou, we gaan er niet meer over nadenken, we schuiven hem voor ons uit. Volgende partij, dat is de Partij voor de Dieren. Hun nieuwe fractievoorzitter, die zit er ook nog niet zo lang, dat is Esther Ouwehand. Zij zijn eco-links, dus ze zijn eigenlijk misschien nog wel een tikje linkser dan GroenLinks. En ze zijn vooral heel erg voor het afschaffen van megastallen, voor BTW op vlees. Ze zijn daar heel erg mee bezig. En het was ooit een beetje een one-issue partij, maar nu wel een bredere visie. Volgende is 50PLUS. 50PLUS kennen we ook. Dat is een soort van PvdA, maar dan voor bejaarden. Hoewel de PvdA dat zelf eigenlijk ook wel een klein beetje is. En zij maken zich vooral druk over pensioenen. Fun fact, ze hebben altijd ruzie met elkaar. Dus ze liggen altijd overhoop. En nu ook weer zijn ze allemaal boos op elkaar. En allemaal gedoe. Heel vervelend, maar ook wel een beetje vermakelijk. De volgende partij, dat is de SGP. De SGP wordt geleid... Oh ja, 50PLUS heeft als fractievoorzitter Henk Krol. De SGP heeft als fractievoorzitter Kees van der Staaij. Dat zijn de reactionaire christenen, dus dat is nog een tandje erger dan conservatief. Dat betekent dat ze eigenlijk terug in de tijd willen. Ze zijn tegen het homohuwelijk, tegen drugs, tegen vluchtelingen, tegen euthanasie, tegen orgaandonatie, tegen vrouwen. En de fun fact is, ze zijn de oudste partij. Dan hebben we DENK. Daar is de fractievoorzitter Farid Azarkan. Die zit ook nog niet zo lang. En ze zijn ook eigenlijk een soort van PvdA. Ze zijn ook ontstaan uit een afsplitsing van de PvdA. Maar ze hebben veel meer aandacht voor de multiculturele samenleving. En zorgen dat iedereen gelijke kansen krijgt. Ook als je van een andere afkomst bent. Ze hebben tijdens deze coronacrisis ruzie in de partij. Vanwege handtastelijkheden van de vorige fractievoorzitter. Maar niemand die het merkt, want iedereen is druk met corona. En dan de kleinste, of een van de, nou, de laatste partij, dat is het Forum voor Democratie. Hun fractievoorzitter is Thierry Baudet. Dan denk je van, hé, is dat zo'n kleine partij? Ja, ze zijn nu nog een hele kleine partij en ik hoop echt dat dat blijft. Ze zijn populistisch rechts, dus ze roepen heel hard, wij zijn het volk en de rest is de elite. Ze zijn tegen vluchtelingen, tegen de overheid, tegen solidariteit of subsidies. En niet zo fun fact, de partijleider maakt de ene racistische opmerking naar de ander. En geloof niet in klimaatverandering. En laatst was ook nog een hele nare bericht in het nieuws over antisemitische uitspraken van de jongere leden. Dus ja, dat is gewoon een doodenge partij. Dan hebben we nog twee eenmansfracties. Dat zijn partijen die zich hebben afgesplitst. Dus dat zijn mensen die zeggen, nou, ik voel me niet meer thuis bij deze partij. Maar ik zit wel in de Tweede Kamer voor deze partij. Weet je wat, ik zeg mijn lidmaatschap op. Dat is bij twee mensen gebeurd. Die nemen dan hun zetel mee. Dat is bij Van Koten Arisse gebeurd. Die kwam van de Partij van de Dieren. Maar ze flirt nu een beetje met 50PLUS. Dus ze denkt soms, ik ga meestemmen met 50PLUS. En we hebben ook Van Haga. Die was een VVD'er. Die werd uit de partij gezet, omdat hij allemaal aan huisjesmelken deed. Heel vervelend.
En die flirt nu een beetje met het Forum voor Democratie om daaraan mee te stemmen. Nou, al deze partijen controleren de regering. Dus als de regering een wetsvoorstel doet, dan stemt de Tweede Kamer daarover. En als er ergens in het land iets fout gaat, zoals nu een enorm virus waaraan allerlei mensen doodgaan, dan stelt de Kamer daar vragen over aan de verantwoordelijke ministers. Oké, zo werkt de Tweede Kamer. Ik zie dat ik al op een half uur zit, maar ik ga toch nog een beetje doorpraten. Dan ga ik namelijk even wat dingen overslaan. Ik zou ook vertellen over hoe het naar onderen werkt, dus hoe het bij burgemeesters en of hoe het in gemeentes werkt, hoe het in de provincie werkt, hoe het met dijkgraven en heemraden bij de waterschappen werkt. Maar dat kan ik jullie nog wel een keer apart vertellen. Want ik wilde graag nog even wat vertellen over Europa. Hoe het daar dan werkt. Want dat zien we nu ook veel in het nieuws. Nou, om Europa te kunnen begrijpen heb je moet je drie instanties begrijpen. Dat is de Europese Commissie, het Europees Parlement en de Europese Raad. Nou, wat is de Europese Commissie? De Europese Commissie is een soort van het kabinet, maar dan in Europa. Dus de Commissie is verantwoordelijk voor het bedenken van Europese wetten, het uitvoeren van die wetten en het beheren van de EU-begroting. Elke lidstaat, dus elk land wat lid is van de Europese Unie, die levert één commissaris voor die commissie. De onze is Frans Timmermans en hij doet milieu in deze commissie. De Europese Commissie heeft ook een voorzitter, dat is een soort van minister-president. En op het moment is dat Ursula von der Leyen. Dat is een Duitse mevrouw die de voorzitter is van de Europese Commissie. De voorzitter van de Europese Commissie wordt niet gekozen door alle Europeanen, maar wordt voorgedragen door de Europese Raad en vervolgens ingestemd door het Europese Parlement. Nou, wat is het Europese Parlement? Het Europese Parlement is een soort van Tweede Kamer van Europa. Dus zij controleren de Europese Commissie. Ze vergaderen in Brussel en in Straatsburg. Dat is heel raar, want Frankrijk heeft afgedwongen dat het Europese parlement Frankrijk moet vergaderen. En daarom moet het Europese parlement om de zoveel tijd verhuizen naar Straatsburg met heel grote kisten. Alleen maar omdat Frankrijk ook heel graag wil dat er niet alleen in België vergaderd wordt. En ze bestaan uit 705 leden. Nou, hoe worden die verkozen, die 705 leden? Nou, dat is best ingewikkeld, want eens in de 5 jaar vindt een verkiezing van 4 dagen plaats in heel Europa. Dus 4 dagen lang zijn er verkiezingen en elk land mag op zijn eigen manier stemmen op zijn eigen partijen. Dus als je een districtenstelsel hebt, zoals bijvoorbeeld in Engeland toen zij nog meededen, dan gaat het op een districten manier en hier gaat het op onze manier. En je stemt dus op je eigen partijen. Maar die partijen sluiten zich in Europa weer aan bij Europese partijen. Dus als je hier bijvoorbeeld op GroenLinks stemt, dan heeft GroenLinks zich aangesloten bij de Groenen. Dat is een partij die in het Europees Parlement zit. En allerlei andere GroenLinks-achtige partijen in Europa hebben zich ook aangesloten bij de Groenen. En dat is de Groenen-fractie in het Europees Parlement. Nou, elk land heeft ook een vast aantal zetels in het Europese parlement, die dus verdeeld kunnen worden. En Nederland heeft er 29, maar een grote land heeft er bijvoorbeeld veel meer en een kleine land heeft er minder. Maar het is ook zo dat kleine landen dus, omdat ze wel één zetel moeten hebben, maar misschien wel veel minder inwoners hebben, dat inwoners van kleine landen relatief gezien meer macht hebben in Europa dan inwoners van een heel groot land als Duitsland. Het Europees Parlement controleert dus de Europese Commissie. Maar de Europese Commissie wordt ook gecontroleerd en een beetje aangestuurd door de Europese Raad. Nou, wat is dat, de Europese Raad? De Europese Raad is een Europese instelling bestaande uit alle regeringsleiders van alle 27 lidstaten. Dus dat is Macron van Frankrijk en Merkel van Duitsland en Conte van Italië enzovoort enzovoort. En de Europese Raad bedenkt welke richting de Europese Unie uit moet en vervolgens voert de Europese Commissie dat uit. Dus als bijvoorbeeld de Europese Raad bedenkt we willen een Europese grondwet, dan moet de Europese Commissie daar een beetje beleid voor gaan bedenken. De Europese Raad komt een paar keer per jaar bijeen op een zogenaamde Eurotop. Nu hebben we laatst ook een Eurotop gehad.
En dat was bijvoorbeeld, bijvoorbeeld over de coronacrisis. Nou, en wie zit er voor Nederland in deze raad? We zijn er weer rond. Dat is Mark Rutte. Dat was het. Nu we rond zijn. Als jullie nog vragen hebben, stel ze dan nu. Dan ga ik proberen ze te beantwoorden. Zijn er nog vragen? Helena heeft een vraag. Moet je hem hier even komen stellen? Ik zag dat jij zei dat ik het niet goed had uitgelegd met de Europese Raad. Uitlegde. Volgens mij is het wel met de Europese Raad zo hoor. Maar... Nou, de Eurotop zijn wel de leidinggevende van alle landen. Maar daarnaast is er een halfjaarlijkse raad van ministers. Waar bijvoorbeeld alle... Ja, eigenlijk is de Europese Raad, wat jij noemt, is de Eurotop. Maar je vergat de Raad van Ministers, het vierde orgaan. Nee, ja, je haalt het door elkaar. Je hebt namelijk de Europese niet, Raad. Ik heb het gegoogeld. Nee, ik weet het echt. Je hebt de Europese Raad. Maar je hebt ook de Raad van de Europese Unie. Dit is echt stront-irritant dat ze het zo hebben vernoemd. De Europese Raad is echt de staatshoofden. Dus Macron, Merkel, ja, Rutte. Maar de Raad van de Europese Unie is echt van de... Het stel je voor, het gaat over landbouw. Dan komen alle landbouwministers van de landen bijeen. Maar daarom er stond op de site van de Europese Unie dat er dus vier organen zijn. Eén is de Raad van de Ministers. Die is elk half jaar. En dat is bijvoorbeeld alle landbouwministers. Er zijn er vier, maar voor de simpelheid... Maar het heet gewoon alle twee raad. Maar het zijn twee verschillende dingen. Klopt, maar omdat ik... al begrijpelijk wilde houden voor de beginners, heb ik dat vierde orgaan even achterwege gelaten. Ja, maar die gaan bijvoorbeeld over de begroting. I know, maar... Hè? Vragen, vragen, vragen. Dan zijn wat vragen. Een goede spreekbeurt, hoor. Dankjewel. Ik heb een vraag van Lisanne Boomkamp. Heb ik zelf politieke ambities? Nee, ik wil misschien ooit burgemeester worden. Het lijkt me heel leuk van een klein, middelgrote provinciestad burgemeester worden. En dat Helena dan op een paard door de burgemeestertuin kan rijden. Hoeveel uur werkt een minister of staatssecretaris per week? Nou, ministers en staatssecretaris iets minder. Maar ministers werken heel veel. Dus die hebben ook bijvoorbeeld een auto met chauffeur. Zodat ze in de auto nog stukken kunnen lezen. En ze krijgen ook een soort met van hun ambtenaren. Want die werken weer onder hen op het ministerie. Krijgen ze ook een soort met tas mee. Met alle belangrijke stukken. Die ze dan 's avonds nog kunnen lezen. Lisanne vraagt nog, als ik een politieke partij zou beginnen, hoe zou ik die dan noemen? Ik heb ooit een politieke partij begonnen op de middelbare school, die heette de PAP. Dat was de Partij voor Anarchie en Protest, dat was een leuke partij. Maar daar sta ik helaas niet meer achter die denkbeelden. Dennis Gaan vraagt, wat is je favoriete wet? Wat is mijn favoriete wet? Weet ik niet, weet ik niet. Dan hebben we Willem Klaassen, die vraagt welke kant verwacht je dat het opgaat met de EU? Meer dus politieker, minder enkel economisch of nog minder? Of vragen, vragen, vragen. Weet ik niet, kan ik nu niet voorspellen. Ik vind het heel verdrietig hoe Rutte en Wopke Hoekstra ook... Italië heeft behandeld en Spanje ook. En je ziet nu al dat daar best wel grote EU, anti-EU tendensen zijn. Misschien betekent dat de hele EU uit elkaar klapt. Frank Tazelaar vraagt of ik nog een keer de naam Frans Timmermans wil uitspreken. Dat kan. Frans Timmermans! Nou, dat lijkt me een mooi einde van de live video. Helena wil nog wat zeggen. Wat heb jij het gevonden hoe wat zit? Hoe het zit met de raad. Daar hebben we straks even over. Maar. Dames en heren, tot de volgende keer. Tot de volgende lunchlezing. Het was een genoeg om jullie even bij te praten. En ik hoop dat jullie wat geleerd hebben. Tot de volgende keer. Doei!